Nog een uurtje voor de show. Hoe is het met de zenuw? Ik checkte net mijn horloge. Ja. Nee, maar de zenuwen zijn wel goed. Dat is ook onder controle. We hadden vanmiddag de persvrije show, zeg maar. En ik dacht dat dat niet lekker liep, omdat we backstage van alles hadden. En toen zag ik net de DVD en toen zag het er zo ongelooflijk lekker uit. Dat ik dacht, oh, zie je wel, het gaat de goede kant op. Hoe waren de eerste reacties? Erg goed. Ja, en heel veel leuke reacties van mijn trouwe cliëntel. Die ook al direct zei, oh, dat vond ik mooi, dat wil ik hebben, hang dat voor me weg. Dus dan, nou, als ontwerper heb je dan absolute bevrediging dat mensen je spullen graag willen hebben. Wat kunnen we verwachten van de nieuwe show? Wat kun je verwachten? Kijk, als je ook ziet, ik heb echt allemaal podia gebouwd, omdat ik wil dat het over tonen gaat. Het is tegenwoordig al die mannequins die alleen maar staccato en catwalk afrennen. En dit gaat echt weer dat ik wil laten zien, zoals het vroeger in de haute couture salons was. Dit is wat ze draagt, zo staat ze, dat is de houding. Met een mooi soort joie de vivre aan mee te geven. Dus het gaat heel erg over wie ik ben als ontwerper, wat ik mooi vind en hoe een vrouw dat toont. Onbekend om de vrouwelijke belijningen echt te accentueren, zal dat in deze show ook wel echt zo zijn? Ja, maar door deze houdingen zie je mijn werk nog mooier. Een ingeregen corset is heel mooi als je net iets door je heup heen gaat. En een hele mooie diepe V-nek maakt het nog mooier als je heel rechtop gaat staan en je arm iets hoger doet. Dus we hebben heel erg over die houdingen nagedacht om zo de show op te bouwen. Waar heb je inspiratie vandaan gehaald? Een vrouw, een lijf, alle stoffen die ik heb en gewoon gaan bouwen en denken, wat zou ik nou heel graag willen maken als ik dit zie? Hoe valt zo'n stof? Wat zegt mij dat? En hoe hou ik het zo simpel mogelijk binnen mijn eigen handschrift? En de eenvoud is het stuk dat juist de lat weer heel hoog legt. Dus ambachtelijk zitten er ook heerlijke vernuftigheden in om het zo mooi eenvoudig te kunnen krijgen. Ik kan me voorstellen dat eigenlijk alle ontwerpen een soort van kindjes voor u zijn. Maar is er dan nog één favoriet ontwerp? Waarom vraagt iedereen dat toch altijd? Nee, dat is er niet. Als het goed is, doe ik een hele collectie. En dat is het beeld wat ik mooi vind voor die hele collectie. En natuurlijk heb je daar dat je denkt, ja, dat is inderdaad heel mooi. Of als het goed is, vind ik eigenlijk alles mooi wat ik toon als ik iets fout heb.